Wij staan nu in Dokkum met het heerlijke Valentijnsontbijt van echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westrijn. En Inge de Jong had eens een mailtje gestuurd en ze wil haar man graag verrassen op deze speciale dag. Dus laten we eens even zien dat ze thuis binnen. Als het goed is dit het huis. Even zien. Nou, wacht dat er iemand iepen doet. Hij gaat dan door iepen? Ja, goedemorgen. Jo ben Reinder, als ik het goed ha. Ja, en is jouw vrouwenrek? Nee, die is correct naar het werk. Die is correct naar het werk. Nou, dan is dit helemaal een verrassing, denk ik. Zullen wij heel even binnen bij je komen? Dus ik even... Correct, een beetje warmer. Wij hier een berichtje kregen van jouw vrouw. Ja. En zij wil je verrassen met een heerlijk Valentijnsontbijtje op deze Valentijnsdag. Nou, heerlijk. Dus deze is van jou. Ja, mooi, dank je. En ik ga get dat jou Judithje bent. Ja, ik nog dus dubbelfeest. Ja. En gefeliciteerd. Nou, dankjewel. En ja, wat ga je op de planning verder? Een groot feest? Nee, ik heb het feest net. Het feest hebben we net besloten dit hier even een keer hoor. En mijn dochter is snijnjeetje en dan hebben we wel feest. Dus dan hebben we wat meer feestigheden. Straks alleen nog even met de band even voor het koffie drinken. En dan biedt wat voor jou. En voor Valentijnsdag, is dat doe je dus wat samen met die vrouw? Of? Nou, eigenlijk net. Nou, die hebt misschien net samen, maar ik denk van ik ben jeetje en jij ik wat te kraaien. Net uit die aan. Nee, dat had ze goed in. Ja, klopt. Dat had ze zeker goed in. Ja. Dat is hartstikke lief. Dus ja, dan ben ik misschien ook wel onder de beurt, denk ik. Is er verder wat romantisch? Ja, zeker wel. Jawel, ja. Dus nou en dan is een verrassing of zo, maar dat is al niet goed. Ja. Ja. Dus dit is wel echt een actie van haar om dit zo te doen? Jawel. Zeker wel, ja. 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 Wel jammer dat ze correct voor het is, maar dat is niks. Nee. Nou is het vast een grutter misschien. Ja. Ja. En ze zijn dat normaal haast nooit echt tijd om uitgebreid te ontbijten. Klopt. Dus tijd naar het werk of? Meestal ben ik 6 uur al in de auto en dan ben ik al naar het werk daar, ja. Dus dan even snel een stukje ballen en dan voort. Dus dat ontbijten zit er haast nooit bij. Nee. Dus ik heb er nou even lekker doen. Ja, er zit inderdaad van alles in, van verse broodjes tot ja. Goed, ja. Ja, dus dat moet helemaal goed komen. Ja, het is vers of smijtje. Ja. Ja. Ik zou zeggen genieten van en een hele leuke dag voor je op deze Valentijnsdag en natuurlijk jouw jidje. Ja, dankjewel. Verrassend dichtbij. RTV NL